sta hier in een heel rustig, stil Nieuwvliet. Maar op 29 december is dat wel anders. Dan wordt door de Dorpsraad in samenwerking met plaatselijke en regionale ondernemers de Winterwonderwandeling georganiseerd. Ik ben hier in gesprek met Marina en Nelke. En jullie zitten bij de organisatie van de Winterwonderwandeling hier in Nieuwvliet. Hoe lang bestaat het ondertussen? Nou, mijn kleindochter is geboren op de dag van de Winterwonderwandeling, de allereerste editie, en die was dus in 2014. Maar we hebben een paar coronajaren gehad en vorig jaar mocht het niet vanwege de camping, kon het niet doorgaan omdat de hele camping lag overhoop. En de camping is toch best wel onmisbaar om overheen te lopen. Dus met onderbrekingen zitten we nu op de negende editie. Er zijn mensen die ook met oud en nieuw hier naar de vakantieparken komen en die komen graag hier een kijkje nemen. Ja, sterker nog, er zijn behoorlijk wat mensen die speciaal voor de Winterwonderwandeling hier boeken. Ja, ik wou net zeggen van, we hebben natuurlijk best nog wel veel vakantiewoningen in het dorp. En ook die mensen die komen speciaal voor de Winterwonderwandeling naar hun vakantiewoning. En er zijn er ook een aantal die meehelpen met opbouwen en met hand- en spandiensten. Die komen dus ook speciaal voor de Winterwonderwandeling terug, ook om mee te helpen. Dus het is eigenlijk een nationaal, misschien zelfs wel internationaal fenomeen geworden. Ja. Nou, ik vind het wel altijd daarom doe ik er ook zelf al jaren mee in de organisatie. Ik vind het echt super tof dat een dorpje met nog geen 400 zielen, dat A, zo'n evenement voor elkaar krijgt en B, dat het hele dorp meedoet. Dat vind ik echt heel bijzonder. Ja. En dat is ook wat dit evenement zo uniek maakt. Gewoon superleuk om mee te doen en om mee te maken, ja. De Winterwonderwandeling gaat dus eigenlijk minder om de wandeling, maar meer om de sfeer. De sfeer en de beleving. Ja, zeker. Want in de Dorpsstraat hebben we dan ook nog heel veel kraampjes. Die gewoon allemaal dingetjes verkopen. Een beetje kerstmarktidee. Een beetje kerstmarktidee, ja, klopt. Dus de Dorpsstraat is helemaal gezellig met die kraampjes om lekker te kijken en te doen. En daarna val je van het een in het ander. Dus, heel veel buiten. Zijn er ook binnenattracties? Ja, er zijn ook binnenattracties. Want sowieso doen onze 2 horecagelegenheden in de Dorpsstraat doen mee. Het Grand Café en de Bistro Chez Pierre, die doen mee. En daar is het ook altijd super gezellig als je daar wat gaat drinken. Optreden in de kerk. De kerk doet ook mee. De kerk is open. Ja, we hebben natuurlijk een prachtig oud kerkje. Die vergat ik nog als monument. Ja. Maar hoe langer we praten, hoe meer erbij komt. Ja, we hebben natuurlijk in die zin een beetje een ongelukkig dorpje dat het een lint is. Hè? Dus je komt toch een beetje uit op en neer. Maar ja, we maken het zo leuk dat je daar geen last van hebt. Maar je zegt ook van, er is een camping bij betrokken. De molens, één molen die staat op het eind van de straat, maar de andere molen is net buiten het dorp. Dus het is wel iets meer dan alleen maar de straat heen en weer lopen. Absoluut, absoluut. Nee, het is gewoon... en deze locatie waar we nu hier de opnames maken, dat is Pierrewiet. En daar vinden dus allerlei kinderactiviteiten ook plaats. Dus ja... Ja, en van hier, van Pierrewiet, dus over de camping naar de andere molen, is dus ook nog van alles te zien en te beleven. Dus er wordt wel echt over nagedacht dat de hele route leuk is met animatie. Ja, geen lege stukken. Nee, geen lege stukken erin. Nee, hooguit 100 meter of zo, maar niet. Dat is te verwaarloosd denk ik op een wandeling. Hè? Dus als ik het zo op een rijtje zet, je hebt... vuurmakers, vuurkunstenaars, je hebt muzikanten binnen en buiten, grote muziekgroepen en individuen. Je hebt verhalenvertellers, je hebt een molenaar die actief bezig is. Wandelende sneeuwpoppen, kerstkraampjes. Zo ongeveer, Ja, zo ongeveer. En de sfeer met heel veel licht. Ja, ik moet zeggen, dit is dus de zoveelste editie en we hebben nog nooit geen problemen gehad. Nee. Het is echt een feest voor families en we hebben
Het meest heftige incident dat we hadden is alweer jaren terug. En er was een hondje weggelopen van een van de Dat is jammer voor de mensen van wie het hondje is, maar... Nee, Dus- die is net weer, die is binnen 10 minuten weer teruggevonden. Oké, ook dat. Ja, dus het is allemaal goed gegaan. Maar ik bedoel, ik geef maar aan dat er gewoon Ja. eigenlijk nooit wat is. En dat vinden wij zelf super fijn. Het is een avondwandeling. Om hoe laat begint het? Nou, officieel om 5 uur, maar ik moet eerlijk bekennen dat het dan al behoorlijk begint vol te lopen. Dus we laten het op 5 uur staan, maar ja, dat is, vanaf dat het donker wordt is het leuk om te doen. Ja, dus om 5 uur zijn de eerste gasten welkom. Ja. Om hoe laat gaan de poorten dicht? Nou, over het algemeen is het zo, omdat er dus heel veel kindertjes meedoen, is dat het vanaf 9:30 echt wel stiller wordt. En dan om 10 uur is het officieel het einde van Dan is het einde en dan is het voor de plakkers die in de plaatselijke horeca... Die kunnen in de plaatselijke Ja, horeca die kunnen nog gewoon terecht. En Ja. gewoon helemaal leuk om daar nog even een afzakkertje te doen natuurlijk. Ja. Dus 29 december van 5 uur, 5:30 tot 9:30, 10 uur is het feest in Nieuwvliet. Ja. En is het een prachtige, sfeervolle wandeling. Ja, Ja. zeker. Helemaal leuk. Dames, dankjewel. Graag gedaan.